Brada, doe het niet. Het heeft toch allemaal geen zin meer breken. Hou me niet tegen. Wat een held van ons normale stervelingen onderscheidt, zijn niet zijn superkrachten, maar zijn keuze om in dienst te staan van de maatschappij. En zijn vermogen tot zelfopoffering. De wet kan gebroken worden, maar ook het hart, moed en de geest. Een slachtoffer valt en sleurt een superheld mee. Dit is De Breker. Weet wat zo mooi is aan dit vak? Dat wij mensen helpen. Nee. Spulletjes. Horloges. Zilveren lijstje. Tuingereedschap. Sieraden. En wat ik eigenlijk niet snap, wat ik zo onwerkelijk vind. Heel vaak ligt het gewoon onder de matras. Blijf van mouw. Tini! Waar is je verstopt? Ik wil het niet! Nee! Ik wil het niet! Ik wil het donder mijn huis uit! Ja! Nee, ik wil het niet! Lekker wassen! Donder mijn huis uit! Tini, dus hier zat je. Weg! Ja, maar eerst even wassen. Ik denk er niet aan. Weg! Weg! Tini! Mijn huis uit! Nee. Jawel! En dan ga ik even hier naar. Ja, dat zeggen ze allemaal. Gaat alles een beetje goed? Het gaat een beetje goed, hè, Tini? Doet te veel pijn, het brandt. Doe even normaal. Doe zelf normaal. Dit is niet oké. Dit is niet oké. Hoe jij met Tini... Wat is dat? Haar bril. Schitterend mooi, maar hopeloos onpraktisch. Ik heb haar testament laten veranderen en morgen gaat ze ondertekenen. Ze ziet toch niks. Ingmar! Wat hadden we nou afgesproken? Weet jij waarom ze mij de breker noemen? Let's break this shit up. Niet om te vertellen dat misdaad bestaat. Dat is wat de mensheid al weet.
Het doel van een held is de mens te leren dat tegenslagen van het hart, moed en de geest overwonnen kunnen worden.